zeer terecht. Een spreekwoord dat gaarne zegt en maakt dan ook zoveel hij kan in een gesprek gebruik ervan. Zo zijn er ook mensen die hun inbreuken op gezegden met een veelbetekenend fluiten gepaard gaan. Zo bracht mijn kleermaker mij vanmorgen een nieuw kostuum thuis. Maar toen hij zag dat ik niet spoedig genoeg mijn portemonnee voor de dag haalde, zei hij: mijn waarde heer, een nieuw kostuum en geen geld? Mijn jongen, dat wou je wel. Een keukenmeid ging trots en fier naar een bal en had er veel plezier. Een pronker in zijn hoofd liep luid, die bracht haar zeer galant naar huis. Voor de huisdeur gekomen wilde de pronker zich door zijn deur naar binnen brengen. Maar de keukenmeid, ook geen pakje om zonder handschoen aan te pakken, slaat de deur voor zijn neus dicht en fluistert door het sleutelgat: mijn jongen, dat wou je wel. Een jonge echtgenoot, hoe fraai, ging elke nacht nog aan den draai. Zijn vrouwtje thuis ongegeneerd, zich ook niet minder amuseert. De jongeman denkt dat zijn vrouw dat naar zijn geduldig afwacht. Maar op zekere namen komt hij thuis en zegt: vertel me eens, vrouwtje, ben jij nog wel steeds trouw gebleven? Het vrouwtje begint te lachen en zegt: zo trouw als jij mij bent, zo trouw ben ik ook jou. Of dacht je, als jij elke avond je ergens anders amuseert, dat ik mijn leven als een nood zou verslijten? Mijn jongen, dat wou je wel.